Laten we, nadat we goed in een goede houding zitten, laten we dan een moment nemen om eventjes diep in te ademen en weer rustig uit. En dat doen we zo een paar keer. En als we er goed in komen in de meditatie, is het belangrijk dat we ons eerst eens diep ontspannen. Dat kunnen we niet overslaan. We beginnen met onze ogen en ons gezicht. We laten onze ogen zacht worden, ontspannen. Wanneer je je ogen ontspant, kan het zijn dat je ze wat minder voelt. Dat is een goed teken. En dan ontspannen we de rest van ons lichaam. We voelen ons gezicht, ons aangezicht ontspannen. En het is net alsof er een golf van ontspanning door ons heen gaat. Vanuit ons gezicht, nek, schouders, de armen tot aan de handen. Borst en buik, de rug. De heupen, de benen tot aan de teen. Besteed er even aandacht aan. Aandacht voor elk deel van je lichaam. En als het nog niet wil ontspannen, dan laat je het even. Dan laten we het gewoon even. Wanneer we ons lichaam een beetje kunnen loslaten, wijden we onze aandacht aan ons innerlijk. Soms kan het een goed idee zijn om ons iets te visualiseren. Dat kan ook een manier zijn waarmee we onze aandacht eenvoudig naar het midden kunnen begeleiden.
We kunnen ons bijvoorbeeld voorstellen dat we in het bos zitten. En om ons heen is er een open ruimte. Met open ruimte bedoel ik dat het bos heel ver reikt. Overal om ons heen is er niets behalve natuur. En het is een heel mooi bos. En het is net alsof de bomen voor ons zingen. We horen het gefluister door de bladeren. En we voelen ons op ons gemak hier in het bos. Hier hebben we geen zorgen, niets om over te piekeren. Want er is helemaal niets om ons zorgen over te maken. En al onze zorgen, angsten en andere gedachten die komen en gaan in dit bos. Net als de wind die door de bladeren heen waait. En de takken doet bewegen. En we voelen ons dus op ons gemak in dit bos, met de mooie goudkleurige bladeren. En om ons heen is alles goed. We voelen geleidelijk dat onze gedachten minder actief worden. En onze ademhaling begint ook minder actief te worden. We voelen ons op ons gemak, alsof we omhelst worden door de natuur. We voelen ons op de juiste plaats geaard. We zitten zo en als we afgeleid zijn, keren we gewoon weer terug in het bos waar we nu zitten. We merken geleidelijk dat we steeds meer ruimte voelen. Meer open ruimte, lege ruimte. En die open en lege ruimte is zowel in het bos als in onszelf.
We hoeven niet veel te doen. Het is heel goed vertoeven in dit bos, in het hier en nu. En soms dan hebben we veel dingen in ons hoofd, veel rommel en veel ruis. Maar het is in orde. Het hoort er allemaal bij. Wanneer we ons tevreden voelen in het hier en nu, en we voelen ons ontspannen, worden we ons ervan bewust dat we een klein beetje warmte voelen. En het blijkt dat er wat zon schijnt. Er komt wat zonneschijn door de bladeren heen van het bos. En die zonneschijn komt in mooie stralen door het bos heen, door de bladeren. En de stralen van licht komen naar beneden en die komen ook naast ons en we kunnen de warmte voelen van het licht. Het licht valt om ons heen. Terwijl we zitten op de grond in het bos. En we vinden het licht zo mooi. Dat we besluiten om een klein beetje licht met ons mee te nemen. Het is als het ware alsof we een klein beetje licht pakken. En we laten dat licht achter in onszelf, in het midden van onszelf. Een beetje licht vanuit de stralen hier en vanuit de stralen daar. En dat licht laten we vloeien naar het midden van onszelf. Soms dan is het licht heel helder en stralend. Soms dan is het een beetje klein licht en misschien een beetje dof. Het maakt niet uit. Het hoeft niet perfect te zijn.
We zijn heel tevreden om simpelweg herinnerd te worden aan het midden in onszelf. En soms dan zijn we een beetje afgeleid, maar dat maakt niet uit. We keren gewoon weer terug naar het licht in onszelf. Zijn we 3 keer afgeleid, dan keren we 3 keer terug. Zijn we meerdere keren afgeleid, dan keren we meerdere keren terug. Met een zachte en zorgzame aandacht. En we hoeven niet altijd precies in het midden te zijn. Onze aandacht is open en ruim. En als we een beetje geduld hebben, komt onze aandacht vanzelf in het midden terecht. Net zoals dat je een kraal hebt en die laat je in een kom rollen. En de kraal die rolt langs de zijkant van de kom. En zo geleidelijk naar het midden van de schaal. Zo ook komen we geleidelijk, stap voor stap, steeds dichter bij het midden en steeds makkelijker.